d'effrayer. Plenty of sunshine, had my way. Wonderful feeling, wonderful day.
Ja, ja, zeker. Neem maar passant. Burning de generaal. Ja. Kijk, was nog klaar. Alles klaar? Ja. Dan haben wir dann eine Spielrunde gemacht. En dan die jaar nog even gemaakt. Ja. Op zaal. Erop en zaal. Ja, nou dan is het. Ja, mensen, ik ben niet. Maar dat is wel Hé? Gemotiveerd. Maar helemaal aan het zien dan weer hoor. Wat doe je nou?
Die op, ik was vorig jaar misschien ga je gewoon een paar keer. Maar ik weet dat ik nooit zoveel ga. Precies, 52. Ja, inderdaad. Hij heeft eerst 20 jaar gedaan worden. Dan spullen nog krijgen, het materiaal krijgen. Fabian, kun jij weg? Ik moet water nemen. Wat niet? De plaats die zelf een aantal meter naar voren op stuk 1-2, dan passen wij er achterin. Dus ik ga een beweging laten van 1-3 naar 1-2. Ophangen, dat zijn we er ook goed mee. Kom door, bedankt. Alles vrij. Ja, ja. De wielbal kennelijk niet goed. Nee, dat is niet. Het is 2 jaar uit geweest. Ja, dat is ja. Lopen schuif, hè. Dat is leuk deze.
Yes, dat haal ik in net. Eeuw, spin. Ja, we moeten wel een film uit.